Ja, het is gewoon heerlijk. Het straalt je uit en de wind in je haren. De golven die komen en gaan. Zo ver uit de kust doet me niets. Dat is raar. Aan mij wel, ik doe bijna wat aan. Hens aan dek. We zingen het lied van de koning der zee. En de laatste diep in de zee. De heers van elk oceaan, dat is hij in het water. Halen over zeven en de koning der zee is nou dus nonsens. De koning der zee die wordt boos nu. En wordt die dan bozer, kijk uit. Vertel het je maat, is hij eenmaal kwaad. Hoe de zee dan klinkt, de golven slaan. Alvast geluk als je verdrinkt. Wat is dat? Hier ook iets? Hier als echt terug naar het hof zelf, die uw vader gewoon kan overleggen. Het is geen leven voor mij, Gilbert. Waar is het weer? We moeten echt terug naar de kust doen, majesteit. Dat moeten we zeker. Niets van is de kapitein. Vooruit de stem achterna. Naar het einde van de wereld is het goed. En jij, kapitein? Er zijn zeker meer in die blauwe zee. En het is even het stuurboord alleen. Kijk goed voor ze uit. Zuigen je mee naar de duistere vader. Ik presenteer de hofcomponist Horatio Talantius Ignatius Vacantius Sebastia! Want je gebruikt de snurflaat bij een
haar gebazelijk gewoon perfect gezet. Het klinkt door haar toch eens te vaak. Zo zeggen mensen, het is schitterend spul. Dat mensen spul, zeker geen pil. Dat mensen spul, dat zijn dus sinds de specialist bij ons in blauwekul. Denk je dan de hutste flutsen? Wat maar van zijn flutsen maar het. Meer hoef je niet, zet je verstand op nul. Verstand op nul, gebruik een bumper of verlof je dan krijg je een mensen kopie. Want wij begrijpen mensen spul. Thank you.
plantage al zijn dochters. Wat? Ik heb opeens een fantastisch plan. Deze jongste, die ene met de prachtige stem, heeft zijn stem waar ze niets om geeft. Mevrouw, ik weet niet, fantastisch haar stem is. Tot zwijgen is gebracht. Ik wil die kleine meid. Ah. En oh, ik wil haar graag. Oeh. En mijn hand haar. Wat is slecht. Wat? Jawel. Een hinderlaag. Ik wil dat mijn broertje wat een goed zak haar komt redden. Slap geval. Ik heb de winst aan eindelijk opgevangen. Want ja. Stem. Het is een wonderbaarlijk instrument, maar het vereist een goed beheer en hele goede zorg. Dus alsjeblieft, lieve kind, ter ere van haar vereniging. Ik weet het. Oké. Maar het was niet eens Ariel's fout. We wilden meteen terugkomen, maar toen ging die zenuw maar door en door en door over mensenspul. Zenuw? En... Mensenspul, Ariel. Ben jij daar op het vlakte gesprongen? Er is dus niets gebeurd. Je had gezien kunnen worden door een van die barbaren! Papa, het zijn geen barbaren! Ah, ja, ze zijn gevaarlijk! Ze hebben net de harpoenen! Je bent mijn jongen! Ik ben oud genoeg om voor mezelf te zorgen, ja? Jongen, zolang jij onder mijn regels komt, hou je je aan mijn regels. En dit is de laatste keer dat jij ooit naar de oppervlakte bent gezwommen. Is dat duidelijk? Je bent zo oneerlijk! Ze is net zo koppig als de moeder. Tieners. Je geeft ze vingeren en ze zwemmen over je heen. Ik weet het niet, Sebastian. Misschien was ik te hard geworden. Onzin, zie je. Als u het mij vraagt, was u niet hard genoeg. Nee. Ariel moet voortdurend onder toezicht staan. Iemand die op haar let, om haar niet in de problemen te laten komen. Het is geen slecht idee. Volgens mij is het een best goed idee. En jij bent de juiste krap voor de taak. Huh? Je hoort me wel. En vanaf nu is eigenlijk een krap verantwoordelijkheid. Van mij? Maar, majesteit, zij is een slimme zeemeermin. Ik ben maar een klein schaaldier. U kunt toch beter iemand kiezen die hoog op de evolutionaire ladder staat? Moet je eens zien wat hier al ligt? Zoiets is toch een geweldig gezicht. Vind je mij dan niet een kind? Een meisje dat alles heeft. Zoveel gevonden. Hier in de zee, als je hier rondkijkt, dan krijg je het idee. Het meisje dat dit heeft vergaarst, tja, die heeft alles wel. Al die spelletjes vind ik zo prachtig. Ik bewonder ze iedere keer. Wil je een witte brood? Oh, ik heb er 80. Het maakt niet uit. Ik wil niet zien hoe die mensen dansen. Zij
waarschuwen. Ze zit op het strand, haar hoofd zit in het zool. Starend in de lichte gaat ze nu door. Haar dagen breekt ze door, kiezen op de grote rots. En vraag je waar ze heen gaat, dan giechelt ze zo gek. Ook komt ze nog maar zelden op de ballerplek. Het is weer dan een fase en vaak ze is niet meer zichzelf. Is die gestoord, heeft ze water in haar hoofd. Wat zit haar voor nu zo dwars? Is de druk, is de griep, oh wat raakt haar toch zo diep. Oh wacht, oh jee, mijn god, oh jee. Houden we een prachtig bal en nodigen we alle andere jongeren aan. Ik wist het. Om voor je te zingen. Wat? Houden we een wedstrijd? Dan weet je om nu een mysterieuze stem te vinden, is niet.
en je bent voor zonsondergang. Dat is geniaal, Gimbert. Zo zal ik haar vinden. Want ik zie haar glimlach in de schuimend witte koppen van de bronning. En ik zie haar dansen in het maanlicht dat zich neervlijt op de kust. Ik weet dat ze op mij wacht achter Petersdorp. En ik moet haar vinden, anders vind ik nooit meer. Thank you.
Voor de zon ondergaat, op de derde
zal je ervoor moeten zorgen dat jouw prinsie Wincy je zoent. Als dat lukt, blijf je voor altijd een mens. En als het niet lukt... Oh, die tomaat is vast niet bij je orgaan! Kleine lettertjes. Je ziel zal voor altijd van mij zijn en je bent gedoemd de eeuwigheid door te brengen in mijn waterhuis vol. Advocaat. Zijn ze niet geweldig? En dan nog één klein ding. Mijn loon. Oh, maar ik heb niks. Ik vraag niet veel. Alleen je stem. Mijn stem? Maar... Je bent toch mooi? Je smoeltje is leuk. En onderschat ook niet het krachtige werk van een vrouwenlichaam. De mannen zijn er niet gesteld op praatjes. Een vrouw die tot het vinden zijn is wet. Op het land is men gewend dat een vrouw zijn als zij zet. En bovendien je hebt om niks aan dat hij kwet. Nou dan, denk. Mannen houden niet van conversatie. Een echte heer vermijdt het als ik kan. Ben een vrouw voor een schone, stille vrouw. Dus iemand die zijn mond houdt, krijgt een man. Kom maar met al je kommer en kwel. Kies maar voor hem. Laat me niet zo lang wachten, want ik heb nog veel te doen. Het is niet veel. Hij gaat zeggen dat hij een kramp gaat omleggen. Dat is wat hij gaat zeggen. Ze hebben nu 3 dagen om de prins maar verliefd te laten worden. En als bewijs moet hij haar kussen. De prins. Je meent het. Nee, als de prins jou gelukkig maakt, dat gaan we toch wel even fixen. Als zijn dan veel beter van. Als het heel kijk naar mijn gezicht. Ik zie er niet uit in het ochtendlicht. En ook mijn stijl en schappig ver. Voor de helemaal beter ben ik wat ver. Misschien klinkt het niet zo goed. Ik zeg als met een vlug in de put. Hoewel ik nog heel wat lig. Ik heb 1 ding en dat is. Ik heb positiviteit. Ik heb positiviteit. Daarom loop ik met een dikke lippen lach op. Geef je dan dat woord? Dat is niet wat je kunt doen. Dus laat die positiviteit verder. Positiviteit, ach, dat woord bestaat toch helemaal. Natuurlijk bestaat het woord wel. Ik sta in het woordboek. Precies als een hilarische persoonlijk. Ik heb het wonder zien verrichten. En hij is een zo. Ja. En hij is een gek. Ja. En deze heeft niet eens de beste klem. Ah. Alle 3 waren de weg kwijt. Op de dag dat een brein werd thuisgereikt. Zo hij is niet slim en ook niet wijs. Dan denkt iedereen het wijsje die het zijn. Of zit er een enkel zijn. We zijn vol goede moed en positiviteit. We hebben positiviteit. Dat geeft ons de pik. Ken je dan dat woord? Dan is er niets wat je kunt doen. Dus laat die positiviteit. Positiviteit. Positiviteit verder doen. Ja, nee, dan geen advies aan van deze leeghoofd. Leeghoofd? Wie noemt wij hier leeghoofd? Wij hebben natuurlijk talent. Iets wat ik graag wil zijn. Kijk met de ding en de tong en de rom-bom-bom. Kun je flippen met je flappen tot je mens uitkomt. Het is een stap uit het vaartje dat je gelooft. Want met de geest en de gast en de giezer zijn we zomaar alles zijn. Wees toch een beetje creatief. En denk
niet zo negatief. Zie jezelf toch zitten daar, helemaal plat op je achterwerk. Maar vind je dat alleen maar fijn? Kon je net zo goed een simpant zijn? Sta nu op, laten gaan. Probeer nu op je eigen benen staan. En ook al gaat het soms niet goed, je blijft vol goede moed. Zie ik goed wat daar zit? Een verrukkelijk.
Heerlijk sappige krap. Niet gezien, oh wat dom, jij gaat snel en dan kom. Nee, dan eerst maar een keiharde klap. Dan vul ik je met brood, doet geen pijn, je bent dom. Ze vielen met die testoir, jij verdwijnt met een bloem. In die heerlijke soep. Tout de loup met poisson, au revoir.
enkel meisje durft niet meer naartoe te gaan. Bang om hun schoenen vies te maken. Maar jij niet. Vredig, hè? Geen enkele levende ziel in de wijde omgeving. Konden we maar. Hé, jongens! Wat gebeurt er? Er gebeurt niets! Oh, stomme vogel! Ze hebben de hele ochtend paard gegeven, naar picknick in de middag en nu dit. Maar nog geen kus op de wang. Er is nog maar één dag over. Nou, lekker weertje, hè? We moeten iets doen, en snel. Maar wat dan? Dit is misschien onze laatste kans. We moeten juist de sfeer op. Ah. Wat doe je? Kaarslichten. Shampoo? Ach, dat is allemaal niet nodig. Alles wat we nodig hebben, is er al. Slachten. Strijkers. Blazers. En woorden. Daar zit ze dan. Shalala. Vind jij niet de juweel? Shalala. Zeggen doet ze niet zoveel, maar ze heeft iets bijzonders. Bijzonder. En je raakt verward, want je hart klopt zo hard, omdat je haar kussen wil. Ja, dat is waar. Geef het nou maar eerlijk toe. Kijk er aan, dan zie je hoe zij op jou zit te wachten. Je weet hoe het hoort, nou verspeel geen woord. Doe jongen, kus haar dan. Slaan op het zal naar de
jou doe, jonge dame. Eigenlijk zou ik nu mee naar huis moeten trouwen en naar je vader, zodat je de rest van je leven ongelukkig kan zijn. Het is waar. Ik heb geen ruggengraat. Oké, kind. Ik doe mee. Maar we moeten ervoor zorgen dat die prins je kust voordat het te laat is. Dus nu een paar adviezen van een knappe krab, een kleine zeemermin. Je moet met je ogen knipperen, zo. En dan moet je je lippen tuiten, zo. Dat is goed. Morgen doe je die twee dingen tegelijkertijd en dan eet de jongen uit je hand. Ik wou maar dat je wist wat ik van binnen voel. Ik wou dat ik kon zeggen wat ik wil, wat ik bedoel. Dus in elke blik mijn hart een open hoek. Ik roep alleen om jou als zijn mijn woorden zoen. Thank you.
barmhartige Triton. Sebastian, waar was je? Waar is Ariel? Oh, ze zou zo boos zijn als ze wist dat ik hier nu was. Ik vertrouw mijn jongste dochter aan je toe en wat gebeurt er? Ik zou je moeten laten kraken en bellen! Dat is er bijna gebeurd in mijn grootheid. Wat voor tragedie is er voor nodig? Een tragedie op de zee. Wat? Nu geen guppie zijn. Nu geen guppie zijn. Ziet u, uw majesteit, de kwartiergladden aan, die bracht Ariel naar de zeeks toe en toen rouwde ze stemmen voor een paar vieze, lelijke benen. Ze verkondigde haar stem om een mens te worden? Ja, en nu heeft ze haar ziel verspild. Ariel, wat heb je gedaan? Kom mee, we moeten mijn dochter redden. Welkom hier alle samen. Nooit eerder koos iemand zo zijn vorstin. We zijn in persoon bij een groot zang vertoon. Onze prins is hier zijn koningin. Deze zeven prinsessen bezitten de mooiste stemmen van het land. Vanavond zal een van jullie zich voegen bij de prinsering op de troon. Mogen de beste vrouw winnen.
lang praatje willen doen na deze fantastische 5 shows die wij hebben mogen neerzetten. Naast al deze geweldige mensen die hier nu op het toneel staan, zijn er natuurlijk veel meer mensen die meewerken aan de voorstelling. Dus ik pak even mijn lijstje bij. Het schiet wel even op, hè? Ja, ja, we beloven het kort te houden. Er stond iemand hier heel grappig te doen van het decorteam. Dus die gaan we meteen eerst even bedanken. Het decorteam! Het kostuumteam. Onze docenten! Van de Meerse. En de laatste, de vrijwilligers behind the scenes.